Arone Sneun gaat het op het veld hier achter mij, vlak na het laatste fluitsignaal, mis. Spelers en staf van DHC uit Utrecht en spelers van VV Boetenpost reizen mij waar in Hongemeen. Waarschijnlijk dat de tegenpartij het net helemaal eens weer met het optreden van de scheidsrechter. Voor beide clubs wie het een wichtige wedstrijd die al meerdere momenten van argwage hier. Doet de spelers van DHSC verhaalhelje wonen, sprongen die van Boetenpost ertussen. Bij de vluchtpartij die het Dennai ontstier, rekt Wim de Vries van VV Boetenpost verwoenen onder holle. Eén speler van u leidt gestrekt en verderop leidt nog één. En die zitten onder het bloed, et cetera. En mensen rennen achter hem aan de aan. Ja, dat is een rare horror. DHSC zei dat de speler die het slijn had, de noemer Jochen, hem zelfs verdedigen wil tegen publiek. VV Boetenpost liet weten dat er geen publiek op het veld west is tijdens de vechtpartij. Ik vind gewoon dat wij niks verkeerds niet hebben. En nogmaals, wat een speler individu niet had, ik van us, naar aanleiding van, keuren we ja. Maar ik snap het wel. Het mij net. Maar de dingen eromheen, wij zijn er net, als thuisclub, wij ben je net verantwoordelijk voor. Wij zijn net begonnen. Het is nou afwachten wat er uit het onderzoek van de politie en de KNVB komt. In Boetenpost binnen ze nog bot ondien. We weten eigenlijk net wat we ermee om hadden. Dus je verwacht je dit net. Je kent het van tevoren, je wilt er nooit om denken. Maar het gebeurt je wel. En daar ben we best wel, wie vindt het net leuk? Nee.